Het tekort is er nu al, dus ik verwacht eigenlijk dat de tekorten nog veel groter worden. Ik verwacht eigenlijk voor de toekomst nog veel meer problemen. Dit is de zorg die een soort toskendokters nog altijd hebben. De vraag naar kwalificeerde toskendokters is zowel voor lange als korte termijn noodzakelijk. Meer opleidingsplakken beschikbaar stellen is een oplossing, maar dat kost het een protte yield. Daarom is het idee om een opleiding te verkwarten van 6 naar 4 jaar. Elisabeth van Toskedokterpraktijk Familie Dental Zorg Woudhorne vindt het net een goed plan. De tandheelkundezorg wordt steeds complexer. Mensen houden steeds langer hun eigen tanden. Het wordt steeds lastiger. En juist daarvoor hadden ze de opleiding verlengd om goede ervaren tandartsen op te leiden. Dus ik weet niet of het goed is om dan de opleiding weer te verkorten. Voordat mensen dan echt in de praktijk aan het werk gaan, ben je toch wel 6 tot 8 jaar verder. En dan zitten wij hier in de periferie. De meeste tandartsen die afstuderen blijven een beetje in de Randstad hangen en rond de opleidingsplaats. Dus dat is in Groningen en in Nijmegen. Maar die komen niet zo snel naar Friesland. Andere plaatsen waar ze problemen hebben, Limburg, Zeeland. Het is gewoon heel moeilijk om tandartsen te krijgen. Het toskedoktertekort had voor de praktijk in Dokkum dus grote gevolgen. Praktijk-eigenaar Marius zocht dat het probleem heel diep groter wordt en dat het werkdruk toeneemt. Wij zijn hier met 4 tandartsen en hebben wij elke dag meer en meer werkdruk. Ja, en in de toekomst wordt het niet minder. We hebben ook een collega die is ouder dan 65. Gelukkig helpt ons nog. En 2 andere collega's van mijn leeftijd. Dus we hopen dat het meer tandartsen gaat studeren. Hield niet meer buitenlandse toskendokters krijgen de mogelijkheid om in de praktijk aan de slag te gaan. Maar ook dat is geen oplossing voor de korte termijn, nevens Elisabeth. Buitenlandse tandartsen zijn op zich goede tandartsen, ze zijn heel enthousiast, maar moet je vaak nog wel het een en ander aan bijschaven aan Nederlandse kwaliteit en niveau wat we gewend zijn. Ja, dat kost ook tijd waar je eigenlijk geen tijd voor hebt.